Vanavond staan we stil, niet alleen bij de geschiedenis, maar bij een leven. Een jongeman, een zoon van Aruba, geboren op ons eiland in Rancho, Oranjestad. Een kleine, hechte gemeenschap waar mensen elkaar kennen, waar deuren openstaan, waar waarden niet alleen worden geleerd, maar worden geleefd. Hij groeide op in een groot gezin, 1 van 13 kinderen, 7e in de rij. Een huis vol leven, vol stemmen, vol discipline en liefde. Zijn vader, een gerespecteerde zakenman op Aruba. Zijn moeder, sterk, zorgzaam, geworteld in geloof. Boy Ikuri laat ons zien dat de kracht van een samenleving niet alleen ligt in leiders, maar in mensen. Gewone mensen die buitengewone keuzes maken. Vandaag leven wij in vrijheid, maar vrijheid is nooit vanzelfsprekend. Het vraagt om herinnering, om verantwoordelijkheid, om verbondenheid. En misschien is dat het diepste betekenis van vanavond. Dat wij niet alleen maar terugkijken, maar vooruitkijken. Met dezelfde gevoel, met dezelfde diepzinnige vorm van nadenken over onze gemeenschap en onze verbintenis met onze medemens. Met dezelfde overtuiging, met dezelfde bereidheid om te staan voor wat juist is. Laten wij Boy niet alleen herinneren, laten we hem voortzetten. In de stilte die wij zojuist hebben gedeeld, hebben wij herdacht. Boy, allen die vielen en de vrijheid die zij ons hebben toevertrouwd. En wanneer wij straks uit die stilte terugkeren, laten wij dat doen met een gebed in ons hart. Dat God ons de kracht geeft om te blijven herinneren. De moed om te blijven kiezen voor het goede. En de wijsheid om de vrijheid die ons is gegeven waardig te dragen. Mogen Hij de zielen van hen die vielen in zijn eeuwige vrede opnemen. En mogen Hij ons leiden op de weg van recht, van menselijkheid en medemenselijkheid en van liefde.